afgelopen dagen zijn er opnieuw berichten in de media verschenen over opmerkingen die in appgroepen van de jongerenbeweging van Forum voor Democratie zouden zijn rondgestuurd. Het zijn vreselijke berichten, nazisme, antisemitisme, racisme. Het zijn denkbeelden waar ik niets mee te maken wil hebben. Ik kom zelf uit een familie die zwaar heeft geleden in de Tweede Wereldoorlog. Ik heb daar nooit zo in het openbaar over gesproken, omdat ik dat niet kies vind. Maar ik wil het voor deze ene keer wel even noemen. Mijn grootmoeder heeft ook de Yad Vashem onderscheiding ontvangen voor dingen die zij in de oorlog heeft gedaan. Ik zelf sta voor een samenleving die volkomen kijkt naar persoonlijke kwaliteiten. Je moet altijd kijken naar persoonlijke kwaliteiten. Of iemand nou man, vrouw, homo, hetero, donker, blank, welke afkomst dan ook heeft. Dat zijn de waarden van Nederland. En dat heb ik ook altijd proberen te verdedigen in onze partij, Forum voor Democratie. Wij zijn een democratische partij. En wij willen dat die waarden ook in Nederland gelden. Dat is ook waarom wij zo sceptisch zijn over de massale immigratie bijvoorbeeld, omdat de tolerantie en de vrijheid in Nederland ondermijnt. Tegelijkertijd zie ik dat er voortdurende verwijten zijn tegen mij en de partij met aantijgingen die volstrekt ongegrond zijn. Boreaal bijvoorbeeld, of een afspraak met iemand, een etentje wat je dan eindeloos erna wordt gedragen. Of een foute grap, een opmerking. Het wordt allemaal tot enorme proporties opgeklopt. En daarom dat ik een heel scherp onderscheid altijd heb willen maken tussen aan de ene kant, wat is er waar van aantijgingen? En dan moeten mensen uit de partij, dat is evident. En aan de andere kant trial by media. Want we weten dat de media niet te vertrouwen zijn. En de journalisten die afgelopen zaterdag dat stuk hebben geschreven in Parool, die ken ik een beetje, want die hebben toevallig een boek over mij geschreven. En dat is een boek van uiterst laag allooi, met allemaal volkomen uit de context gerukte citaten, met verhalen die werkelijk kant nog wal raken om een sfeertje te creëren. Nou, precies dat onderscheid tussen aan de ene kant gerechtvaardigde beschuldigingen waar we op moeten acteren en aan de andere kant trial by media, dat is voor mij de absolute basiswaarde van onze partij. En ik zie dat er nu binnen de partij allerlei mensen zijn die toch op basis van die berichten in de media niet het onderzoek willen afwachten dat een lid van de Eerste Kamer, een lid van de Tweede Kamer en een lid van het partijbestuur willen gaan doen. Om te kijken wat is er aan de hand. En natuurlijk, als er dingen zijn gebeurd die niet door de beugel kunnen, dan moet daar tegen worden opgetreden. Dat is evident, dat wil iedereen. Maar we dreigen nu op een punt te komen als partij dat we daarop vooruit gaan lopen en mensen al voor de bus gaan gooien, nog voordat we weten wat er is gebeurd. En als dat dan de situatie is, dan wil ik als hoogste persoon in deze politieke orde de politieke verantwoordelijkheid daarvoor nemen. Als er een cultuur ontstaat van trial by media en of als er daadwerkelijk dingen zouden zijn voorgevallen die niet door de beugel kunnen, in beide gevallen wil ik politieke verantwoordelijkheid nemen. Ik zie af van mijn plek op de kieslijst. Ik stel mijn positie ter beschikking. Uiteraard zal ik in de Kamer blijven, ik ben gekozen. Ik zal betrokken blijven bij Forum voor Democratie. Ik zal de partij blijven steunen. En ik zal graag als lijstduwer op de kieslijst komen om de partij te blijven steunen. En ik zal blijven meewerken aan wat er maar kan om Forum voor Democratie verder te brengen. Maar ik kan me niet verenigen met de situatie waarin trial by media de manier wordt waarop wij met mensen omgaan in onze partij. Dat we niet een onderzoekscommissie kunnen afwachten om mensen te veroordelen. En mocht het zo zijn dat er echt dingen zijn gebeurd die niet door de beugel kunnen, ook in dat geval neem ik de ultieme verantwoordelijkheid. Dat kan niet in een liberaal-conservatieve partij. Dat hoort niet bij onze partij. Dat hoort niet bij Nederland. En dan bij deze heb ik daar ook de ultieme politieke consequentie aan verbonden. We blijven strijden voor een beter Nederland. We blijven strijden voor onze idealen, voor onze geschiedenis en onze identiteit. En dat kan ik ook doen in een andere rol. Maar bij deze is hopelijk definitief al deze nonsens gestopt. Whoever we are, we all share the same responsibility. Make our planet great again. Thank you.